Weet je omdat het het Frieske Twitterdag is? Nee. En nou je met witte, zo met dan wel in het Fries dan? Nee. Waarom net? Nou, dat is net iets in het Fries. Het is natuurlijk hartstikke leuk om de Frieske taal een beetje te promoten. Dus ik vind het gewoon heel erg leuk om daar aan mij te doen. Aangezien ik iemand ben die op zich altijd wel volle twittert in de wereld in, zeg maar. Dus ik vind het wel een uitdaging. Dit is natuurlijk een geweldige vorm van Frieslandpromotie. Überhaupt de social media is natuurlijk iets wat niet meer weg te denken is uit deze tijd. En als je op deze manier met elkaar dit kunt doen voor de provincie Friesland, ja, dat steunen we natuurlijk op alle fronten. Maar je praat net Fries? Nee, ik ken heel iets beetje Fries, maar dat hoor ik net heel lang vol. Maar ik probeer het Joet vanzelfs wel. We zijn nu al trending topic. Dat houdt in dat het Frieske het meest populaire onderwerp is wat nou hoe twitteren wordt in Nederland. En dat wil van nou jouw zoon van de Moorsa. Dus ja, we zijn heel op time. Tja, ik twitter net zo vaak, dus ja, waarom dan vandaag? Ja, Joet. Wol, ja. En nou? Nee, ik net, maar ik twitter net zo vaak, dus ja, om het Joet in het Fries te doen, dat toch net. Ik krijg wat gemengde reacties binnen, want ik heb natuurlijk op zich best wel volle volgers. En ze zeggen van, ja, er zijn ook mensen die niet Fries zijn. En er zijn ook nog Nederlanders die je willen volgen. En een beetje boze reacties soms. Maar ik wil leuke reacties. Mensen die het proberen in het Fries een tweet hebben om te sturen. Ja, dat is moeilijk. Het schrijven is nog moeilijker dan het praten. Maar dat hindert niks. En ik heb gehoord, we mogen ook fouten maken. Dus daar worden we niet op afgerekend. Dus wij hopen dat mensen nou wat vaker in het Fries twitteren zullen en daar net zo scrutiny meer in binnen. Maak ik een spelfouten en zo? Ja, maar dat mag je, dat hindert niet, zei ze. Oké, nou dan doen we het.